Heb je ook altijd je eigen gin tonic willen maken? Bij Seymour leren ze je hoe dat moet. Je hebt heel wat gin tonics gemaakt in je leven, hoor ik net. Ja, dat is inderdaad, als ik me nadenk over hoeveel het er zijn. Het zijn er nog niet zoveel als mojito's, maar echt wel heel veel inderdaad. Het is een fijn product om te maken. Het heeft iets minder handelingen dan de meeste cocktails. Dus in principe is een gin tonic een fijne cocktail om te maken achter de bar. Maar jij bent ervaren en vanavond kunnen de mensen zelf hier proberen om een mooie gin tonic neer te zetten. Wat is belangrijk voor hun om te weten om een goede gin tonic te maken? Een goede gin tonic is belangrijk toch de keuze in je product uiteraard. En inderdaad temperatuur, ik had het verteld over het ijs. Het is erg belangrijk dat je met goed ijs werkt, zodat het niet een te waterig drankje wordt. En het mag best wel gewoon in een mooi groot glas. Het hoeft niet per se zo'n groot, beetje Bourgondisch Copacabana glas om het eigenlijk te zijn. Het mag ook in een mooi longdrink glas, maar als het maar wel een beetje ruimte heeft. Dus het is wel echt fijn om een groot glas te gebruiken en veel ijs, zodat het mooi koud is. Waarom deze gin tonic tasting? Omdat we zijn nu net een jaar open bij Seymour. En wij zijn zelf echt heel fanatiek met de gin tonics beneden. We hebben hier op de kaart iets van 28 gins staan. En we hopen hiermee eigenlijk ook een beetje onze gasten daar wat meer in te betrekken. Dat is eigenlijk een beetje het idee. Ik ben heel nieuwsgierig naar wat jouw favoriete gin tonic is. En welke ingrediënten je daarbij toevoegt. Ja, ik ben zelf erg fan. Staat bij ons op de kaart, dat is de Ray 10. Ik vind zelf de Tanqueray 10 gin gaat erin. Dat is voor mij wel echt een gin waar ik echt heel erg fan van ben. En die gaat dan met een Femtermans tonic. En wat jeneverbest erin. En het belangrijkste eigenlijk is dan, we doen een mooie slice van grapefruit in. Dat is jouw favoriet. Die gaan we ook vaker even proeven dan. Ja, en die komt zelfs nog aan bod zometeen. Mooi. Dus, ja.